Minne wie een warme en hele sympathieke man, die het eigenlijk altijd fleurig wie. Heel veel belangstelling hier voor andere mensen. Minne wie, zoals ik wel een sign is in tijdens de uitvaart, een verbinner. En dat is echt wel het woord wat bij Minne past. Hij komt mensen binnen, ik zelfs mensen die het misschien net zo goed maken hoe wij kunnen. Daar kon Minne echt een brege tussen slaan. Het was een familieman. De familie wie alles voor hem, gezin bij hem. Ja, en een ondernemer. Ja. Hiensteman, hè? Een hiensteman op en top, ja. Het is heel vlug gaan, hè? Dat laatste stuk. Ja. Wat kun je erover vertellen? Het is heel vlug gaan. Wij kregen 30 september de diagnose dat Minne een hersentumor hier. Daarvoor weer natuurlijk wel al wat aanleiding om tot deze diagnose te komen. Minne wie wurg, miste energie. Maar we wisten eigenlijk net precies wat er de reden van was. Nadat bleek wat er aan de hand was, voelden alle puzzelstukjes te plak. En eigenlijk vanaf het moment dat we wisten wat er met Minne aan de hand was, is hij ontzettend snel achteruit gegaan. En in zo'n maand tijd, na zo'n maanden moesten we afscheid nemen van Minne. Heb je met Hekin oer dat afski en oer de uitveert? Ja, zeker. Zeker de eerste maanden konden we nog goed communiceren. Dat was wel vrij snel ik minder, maar eigenlijk in de tijd dat het nog wel kon, gaan we zeker over de uitvaart praten. Dus Minne het zien wensen ik heel duidelijk onjoen. Minne weer een meisje. En zeker in de Hiensterraad een man die iedereen kon. Dus hij voel ik zeker iedereen de gelegenheid Jan om afscheid te nemen. Dus het groot condoleren, dat hier we ik al mail kon bepraten, dat we dat hier op de plaats doen. Dus ja, eigenlijk hier we alles tot redelijk detail met hem goed bepraten. En dan komt corona. En toen kwam corona, ja. Ja, van het corona-proces het Minne zelf eigenlijk net volle mij kregen. Omdat er mentaal toch al zoveel minder worden is dat er dat besef net meer helemaal hier. We konden dus ik net met hem op dat moment bepraten wat de gevolgen daarvan waren. Dat wie ik net eerlijk om hem daar nog maar te belasten. Dus wij hebben voor onszelf gewoon de conclusie lutzen dat al je toch oors willen zo. Wij wisten ik wil dat de kans dat Minne in deze tijd kwam te versterken, dat die groot weer. En uiteindelijk hebben we toen deadline bij het idee dat het net komen zo zat Minne dat graag wonen hier, omdat het simpel was net. In is ergens net kon. Nee. En hoe heb je dat toch nog op een bepaalde manier aanpassen kunnen? Ja, dat idee is eigenlijk pas op het allerlaatste moment komen. De jongens dat Minne verstoor kwamen, Jan-Klaas Faber van de uitvaartzorg bij ons en hebben we praten over hoe pakken we dit doen. Jan-Klaas had ik vragen, ga je hem er ook nooit dacht, nou eigenlijk net, omdat het gevoel weer dat het net meer aan de orde was zo. Maar hij hier toch een oor idee bij. En daar hebben we natuurlijk eerst wel een goede nadenken maken, wat het überhaupt kon. Maar eigenlijk winnen we daar heel gauw uit dat we al op deze manier toch de wens van Minne nog respecteren kon. En ik de mensen de kans aan kon om toch na deze hele zware tijd, waarin we ik nooit bezoek meer hebben, toch nog een laatste groet om Minne te gaan. Ja, dan weer dit de methode, zodat we het nou uiteindelijk doen. Ja. Het is toch wel raar dat je net een hand aan kennen, net een groepje aan kennen, zeker mensen die dicht bij je staan. Dus dat we wel het eerste jaar oren wel even heel erg wennen. Maar uiteindelijk ik daarin, je staan weer mij en wist, daar dacht ik wel weer een houding. Want, ja.
Ik zit er maar een heel goed gevoel op waarom. Vooral omdat we dat dwang kennen, zat ik ervan overtuigd ben dat minder dat ik dwang zoer, dat ik organiseerde zoer. Ik vind het heel fijn om de mensen toch op dat moment in een eigen schen te kennen. Het weer warm, maar iedereen om hem heen. De hinders die er zal leven hier stonden erbij. Het weer prachtig, ja. Ja, dat hebben we sowieso de laatste zo'n maand geleerd. Alleen nog al tijdens het ziekteproces. Continu weer bijstellen, schakelen, teleurstellingen verwerken. Omschakelen, hier terug in. En dat is eigenlijk hoe we met de coronatijd omgaan binnen. Bezoek hier hebben we weer, behalve natuurlijk de dichtbije familie. Vooral maar die hele mooie dagen dat het mooi waar weer. Ja, boetendoor kist gewoon een ideale setting creëren. Dat is dan toch nog de mensen die het naast staan ontvangen kist. En daar het men eigenlijk ik nog wat hoop ik wat van mij krijgen, want we kunnen mooi het bij het boetendoor, maar het mooie waar naar boeten zetten, zodat we een situatie creëren kunnen waarin we toch nog veilig met elkaar even boetendoor zitten kunnen. Eigenlijk is dat ik heel intiem west. Ja, absoluut. Ja. En hoe komt nou de dagen terug? Werkje. Ik heb druk en het leidt me aan. Dus het is voornamelijk nou toch ik kan net in één keer vallen zitten, dat is onmogelijk. Het hele bedrijf hing erop, dus je hebt geen keus. Er is gewoon geen keus, je moet het terug. Op dit moment helpt het, want onze eerste hobby is uw werk en uw werk is uw hobby. Dus het werk blijft nog steeds maar leren te doen. En dat helpt op dit moment enorm. Ja.